ken Fries, Nederlands en Engels. Op school hebben we Nederlands, Fries en Engels. En Fries en Nederlands zijn eigenlijk gewoon mijn twee talen die ik het meest praat. Zeg maar. Die zaakkundige van de Frieske Academie had dus verteld dat ben die meertalig grootgebracht worden, betere cognitieve eigenschappen vertonen, ze zijn vaak creatiever en ze presteren beter op academisch vlak. Ik jij dat als op 12 euro best mooi het Fries tijd. Ja, klopt. Nou ja, we leven in een Fries gezin en mijn zus die is ik 2 keer eerste worden, dus daar leest ik nou best wel volle Fries van en gewoon vaak oefenen. In groep 1 moest ik gewoon Nederlands praten. En dat werd toen een beetje lastig, om dat in één keer te schakelen. Ik weet nog wel, toen kwam ik als allereerst op school. En dan zie ik één jongen in de klas die praatte Fries en de rest weer in Nederlands. Toen dacht ik, oké, ik kan met hem praten en de rest maak ik een beetje, ja, een beetje ziekje hoef ik het maar wel. Op jonge leeftijd dan denk ik dat ik wel meer zin had om een taal te leren. En als dat dan beter opslaat of zo, want als het ouder is, dan misschien slaat het ding dan minder goed op. En nou, het is echt vooral gewoon heel leuk. Toen was ik nog 4 jaar, dus dat ze dan ook wel een beetje makkelijker mee om kan leren als je jong bent, dat je dan al leert. Als metalig grootgebracht wordt, has meer metalinguïstische kennis. Dat betekent dat je een beter idee hebt van wat verschillende talen en taalsystemen binnen. En dat zorgt ervoor dat we beter derde talen leren kennen, like als een vreemde taal. Ik ben echt van de western films. Nee, dat is ik alleen Engels natuurlijk. Dus daar ben ik dan lekker Engels aan het luisteren, lezen. Dan ga ik net de ondertiteling op Nederlands, maar ik gewoon op Engels zetten. Want ik kan de woorden een beetje leren wat ze zeggen. Als bijvoorbeeld in Holland bent en daar kiezen ze alleen maar Nederlands, dan denk ze van, wat praat ze nou? Dus daar ben ik best wel trots op eigenlijk.